De hele simmer al woelen moesten het loon van boer Gasse de Vries uit Koevoorde de Riegen om en vernielen ze het gas. Nou, het probleem is alleen nog maar groter worden. Toen hadden we 60% van het gasland wat wij weer ondertasten en we zitten nu wel op 90% wat moesten zitten. Er zijn alle karreltjes, die hebben die beesten die rotten dat omheen en dan zit je hieronder zitten nesten. Die maatjes, daar gooien ze alle fretten in, dat voor de winter. Dat is op het ogenblik. Moest ik vanuit gaan dat als het een hoeken kaal is, dat er per kante meter meer dan 100 moesten zitten. Officieel mag er na 15 september net meer zitten worden, maar LTO wordt dus de termijn graag oprekken. Staatssecretaris Sharon Dijksma wil dit likwijls net, want door het omploegen van het loon spelen er mineralen voort. De natuur houdt hem net aan datums en een boer wil ik lauwst handelen in neffens wat er in de natuur zegt en wat het waardocht. Natuurlijk binnen er wel wat grenzen nodig, maar gaan er flexibel mee om. En net zoals daar, het is nou joerd, die datum en morgen is de wereld oors. Dat is net zo. Als je te vier van de praktijk afstingen, dan duurt het veel te lang voordat het beseffen is hoe groot de ski is. En ja, dan worden er wetboeken bij software maar het net kennen in plaats van dat er jongen wordt van hoe ik het wel kennen. Zo'n 400 boeren in het zuiden van Friesland hebben nevens de LTO last van de moezen. De skier rent in de miljoenen. Ja, dit leidt hele boel leidt los. De skier die rent eigenlijk alleen nog maar terug, want er komt nu weinig gas en er is een soort ski in het land. Waar nou eigenlijk het fretten al te krap wordt. De hele winter is het zwarte groen, dus in de maart stiet er geen gas. Voordat dat allemaal weer wat op de gang is, best alleen nog maar in vervalligskiën eigenlijk. Dus takken maart is er ook alweer minder fretten. Er zit van boer Gasse de Vries neert oors op als extra voer bij te keerpjen. Maar dat is net het enige. We doen een aantal keifut omdat die toch binnen hier wat zoen misschien. En die zijn altijd duur om te horen omdat het allemaal het fretten er verkocht worden moet. Het is heel ingrijpend. Daar heb ik als boer helemaal geen zin in. Maar de andere kant is het is ik net oors.